Hey iedereen, ik ben Enya en welkom bij deze nieuwe video. Zoals jullie aan de titel zien, ga ik vandaag AliExpress, hoesjes en sieraden laten zien. Ik heb daar juist zelfs nog een pakketje aangekregen. Ik vond het wel leuk om die dingetjes eens wat te laten zien. Omdat AliExpress ook wel heel populair is en gewoon die dingen daar zijn zo leuk en zo goedkoop. Ik ga beginnen met de hoesjes voor mijn gsm. En ik heb een iPhone 6S Rose Gold. Dit hoesje komt trouwens ook van AliExpress, al mijn hoesjes. Van mijn gsm kwam van AliExpress. Ik denk eentje niet. En dat was ik toen ik die net had gekocht. Want natuurlijk een nadeel bij AliExpress is dat het wel een maand kan duren voordat het bij je thuis kan aankomen. Maar dit hoesje is dus transparant en aan de zijkanten is ook rose gold. Het is ook heel super flexibel. Ik kan het heel makkelijk eraf halen, want bij sommige hoesjes die ik heb nu... Dat is gewoon echt een struggle om het eraf te halen. Maar deze is gewoon echt super easy om eraf te halen. Wat ik wel een nadeel vind aan van die transparante hoesjes, is dat het heel snel gelig wordt en vuil. Maar ik denk niet dat het aan AliExpress ligt, want ik heb ook hoesjes gehad bij mijn vorige gsm dat bijvoorbeeld gewoon van de kruidvat kwamen ofzo. En die ook echt wel een gele schijn achterlaten aan tijd. Ik weet niet meer precies hoeveel de hoesjes hebben gekocht. Kost. Misschien staat het nog in mijn AliExpress app, dus daar ga ik dus nu naar kijken. Wat ik ook echt handig vind is dat je een AliExpress app kan downloaden op je gsm. Ik vind het ook handiger op de AliExpress app dan op je pc. Ik weet niet waarom, maar je kan ook al je bestellingen bijhouden op de app. Dus als het er nog tussen staat, kan ik kijken hoeveel deze heeft gekost. Het staat er nog op en dit hoesje had €2,72 gekost. Als de links er nog op staan, zal ik de link hieronder bij de beschrijving zitten van alle hoesjes. Ik heb ook nog een ander transparant hoesje, maar eigenlijk gebruik ik deze niet zo vaak. Ik vond ze wel heel mooi online op AliExpress. Deze hoesje had maar €1 gekost, dus het is niet een waste van mijn geld of zo. Je had bijvoorbeeld ook van die andere Disney hoesjes erop staan. Ik kan gewoon kiezen tussen allemaal verschillende Disney hoesjes. Het hoesje was van Belle en het Beest. En dat was dit. Ik vond dat het op de app toch wel een mooier uitzag dan gewoon zo. Het is een mooi hoesje, ik draag het gewoon niet echt veel aan mijn telefoon. Zo ziet het hoesje eruit als het aan mijn gsm zit. Op zich is het wel mooi, maar het is een heel dun hoesje. Dit hoesje was bijvoorbeeld dikkerder dan deze. Dus als je je gsm laat vallen, ik kan niet garanderen dat het dan nog heel blijft. Dan mijn derde hoesje is dit. Ik vind deze hoesje heb ik echt heel lang op mijn gsm gedragen. Alleen, wat ik wel echt heel jammer is, je ziet al zo van die kleuren eraf gaan. Maar ja, wat kan je ook van verwachten van AliExpress? Dit hoesje heeft €1,95 gekost. En deze is wel moeilijker om van je gsm af te halen. Dus ik ga hem er half op doen. Anders ga ik hem niet echt makkelijk afkrijgen. En ik heb nog één hoesje. Het voelt ook echt heel leuk. Het maakt ook licht trouwens in het donker, wat ik niet wist. Het is een verrassing als je s'avonds in bed ligt en het maakt niet eens licht, terwijl je dat echt niet verwachtte. Dan mijn laatste hoesje die nu net is aangekomen. Het is ook een hard case. En die ga ik dus nu openen. Deze is nog ook redelijk flexibel. Ik dacht dat het echt zo'n hard case ging zijn. Maar eigenlijk is het nog wel goed, want deze is gewoon echt moeilijk om eraan te krijgen. Om af te krijgen. Dus deze ga ik er ook direct aan doen. Zo ziet het hoesje eruit als ik het aandoe en ik vind het echt zo mooi. Het heeft ook een 3D printje. Er staat hier in het klein ook flower op.
wat het wel een extra touch geeft. Deze hoesje. Dit hoesje kostte €1,37 en ik denk dat het... En dit hoesje heeft er trouwens maar 2 weken over gedaan, wat echt wel goed meevalt voor AliExpress. Ik denk dat deze wel tot nu mijn favoriete is. Ik heb deze gsm ook nog niet zo lang, daarom heb ik ook nog maar 4 hoesjes van AliExpress. Maar ik ga er sowieso echt nog meer bestellen, omdat ik wel graag wissel van hoesjes. Ook vooral omdat je hierbij ziet, dan gaat echt zo de kleur eraf. Dus na een tijd verslijten ze ook gewoon. Dus als je hoesjes duur vindt in winkels, zou ik ze zeker bestellen op AliExpress. Maar ik zou er wel rekening mee houden dat het soms lang kan duren voor je het hebt. Nu ga ik mijn sieraden laten zien van AliExpress en ik heb er ook al eentje aan. En ze matchen trouwens met mijn oorbellen. Deze oorbellen komen van de Kruidvat. Zoals je ziet is het gewoon een klein pareltje. Ik ben trouwens echt al helemaal in de kerstsfeer. Ik had wel verwacht dat het pareltje denk ik iets kleiner was. Maar op zich, het stoort niet ofzo. En ik vind het ook wel leuk dat er hier zo nog een kettingje ook aan is. Je had deze ketting trouwens ook in het goud. Maar ik draag gewoon meer zilver. Dus ik heb zilver gepakt. Het pareltje is sowieso wat wittig. Dus het is niet dat het pareltje dan ineens goud gaat zijn, maar gewoon de ketting zelf wel. Deze ketting trouwens heeft maar 76 cent gekost, wat echt niks is. Oh, nu ik het eigenlijk nog eens bekijk van deze hoesje, deze heeft er geen 2 weken over gedaan, maar echt wel een maand. Ik denk wel zelfs meer dan een maand. Dus zoals je ziet, het kan gewoon echt lang duren als er iets van AliExpress komt. Maar het is wel de wacht waard, ook gewoon omdat het veel goedkoper is. En je bespaart er gewoon heel veel mee. Zoals je ziet, als je zo'n ketting zou kopen in een winkel, ik denk dat dat al direct 15 euro is of 10 euro, zeker in de Kruidvat of zo. En deze is gewoon maar 76 cent. Zoals je hier ziet. Je kunt deze dus ook in het goud. Ik zal ook van de sieraden de link in de beschrijving zetten. Dan heb ik nog 2 andere sieraden. Bijvoorbeeld deze sterretjesketting. Deze zal ik ook even aandoen om te laten zien hoe het eruit ziet. Het is een choker. Dus niet zo'n ketting, maar ja, echt een choker. Deze ketting is gewoon echt ook super, super leuk. Voor de feestdagen. Zoals je ziet. Ik vind deze ketting gewoon echt leuk en ik heb deze al van in de zomer. Dus ik heb deze al een paar keer gedragen in mijn video's, maar deze komt dus van AliExpress. Ik heb ze ook al gezien op andere sites zoals Beautiful Bijou, maar daar zijn ze echt veel duurder. Deze ketting heeft trouwens maar 69 cent gekost, wat echt niks is voor zo'n ketting. Deze was trouwens ook in het goud. Dus deze kan je ook kopen in het goud of in het zilver, maar ik heb ze dus in het zilver gepakt. Deze ketting is sowieso echt mijn favoriete. En gewoon voor kerst is deze zo leuk. Dan heb ik toch nog een gouden ketting in mijn collectie van de AliExpress sieraden. En deze is ook met sterretjes en een maantje. En deze vond ik ook echt gewoon super cute. Dit is geen choker, maar ook echt wel zo'n ketting. Ja, sorry dat ik deze nu even over elkaar aandoe, maar ik ben gewoon te lui om die andere uit te doen. Zoals je dus ziet, super cute. Ook in die sterretjes en die maantjes zit nog een kristalletje. Deze ketting had je alleen maar in het goud. Daarom dat ik deze ook in het goud heb. Op zich vind ik het niet erg, want ik denk dat die in het zilver echt wel minder leuk zou geweest zijn. En deze ketting was maar 65 cent, wat echt niks is. Zoals je hier ziet, is het allemaal met sterretjes en maantjes. Dit waren dus mijn AliExpress aankopen. Ik hoop dat jullie het een leuke video vonden. Vergeet zeker niet te abonneren op mijn kanaal om geen enkele video van mij te missen. Vergeet zeker geen thumbs up te doen op deze video. En tot de volgende video.